Op de oude plaats wordt er nog hard werken om de silo's leeg te maaien. Want alles moet mee naar de nieuwe plaats. Exaan 300 kei. Maar die genieten ze eerst nog van het mooie waar. Nou, de kei dat is een beetje verkeerd plan. Die leed al even pampers en die gingen even honger hebben. Dan gingen ze wat meer drive van om te rennen. En dan moeten we ze echt een beetje in de benen krijgen. En dan hebben we een heel parcours zetten, maar je het rennen dwars door het land en door de buren hun plaats in. En nou ja, ik hoop dat we in de hele oertijd daar binnen. En ja, we hadden door de dikke elke dag eens volgen. Dus dat is even een afwachting hoe het al uitpakt. Even een hamer met biks pakken en de kei binnen er klaar voor. Als hij het winia het stek iepent, gaat het los. Rustig. Hey. Je gaat weer lang naar uit, jongen, ja. Dit is, dat maakt het op deze manier denk ik maar één keer in je leven mee. Ik ben benieuwd hoe ze de stallaars niet stappen. Zo een paar keer raas nu. Maar we gaan een lekker meeltje er correct voordraaien. Dat zal het net al lezen. Na 3 kilometer rennen, een lietse file en wat slippartijen komen de kei aan die haar naar je onderkomen. Oh, ik vind het al mooi, ja, absoluut. Tijden veranderen, dus juist wel. Wij moesten met de handwand meester. En nu staat er oorark. Het spannendste komt vanmiddag nou, dan maakt ze de melkerij in en dat zal wel even hectisch worden. Als de allerlaatste koop binnen is het tiert van koffie met gebak. En de dames vielen haar voortendagelijks al aardig thuis.